Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 27 januari. Ik ben Jan Vinken en ik ben adviseur van de ventjes. En adviseur is met een Z, maar ik ben ook wel de grote zeur binnen de club. Over een kleine 2 weken is het zover. Dan verandert SAS van Gent in Betekoppenstad. Gaan de wagens hier achter mij de straat op. Vandaag worden ze tentoongesteld en wordt duidelijk welke wagens al bijna klaar zijn en wie nog even hard moet doorwerken. Want bij het traditionele wagens kijken komen fanatieke carnavalvierders kijken naar de wagens die dit jaar zullen meerijden in de optocht. Ja, en die houden je wel van je werk af, dus eigenlijk gebeurt er vandaag niet zoveel. Jan is zelf ook al een paar maanden bezig. Samen met zijn carnavalsvereniging bouwt hij een wagen met een bijzonder thema. Ons thema is mollen, mollenmappen. Mollenmappen? Ja, mollenmappen van het spelletje. En we hebben dus meer dan 40 molletjes erop en wij gaan dus een hele optocht mollenmappen. En de deadline nadert. Nog maar een paar nachtjes slapen en dan is het zover. Geen tijd te verliezen dus. Ja, en je wil gewoon goed ten tonele komen. Dus het is af en toe wel stressvol, ja. Maar Jan weet zeker dat alles op tijd afkomt. En ja, zo langzaamaan begint het al een beetje te kriebelen. Het kan niet snel genoeg carnaval zijn. En dan hebben we weer een periode van rust en dan kunnen we daarna weer beginnen. Nou, kom op joh. Oh, er zit ook een tortelduif. Vogelaars zijn dit weekend druk bezig tijdens de nationale tuinvogeltelling. Ze mogen een half uur turven om op die manier in kaart te brengen welke vogels er in hun tuin te zien zijn. Frans uit Goes is fanatiek vogelaar en doet al jaren mee. Het zet je gedachten op wat anders, dus het is, dat flitst niet van alle race door je hoofd. Dus het is gewoon een soort vorm van meditatie. De deelnemers moeten zich wel aan een paar regels houden. Als de vogels slechts overvliegen, tellen ze niet mee. Ze moeten dus echt in de tuin landen. Ja, ik moet soms wel me inhouden, maar dan ben ik aan het smokkelen. Dat kan natuurlijk niet. Vorig jaar werden er landelijk ruim 60.000 vogels geteld. De huismus, koolmees en pimpelmees kwamen het meest voor. Maar bij Frans kwam er in een half uurtje heel wat anders voorbij. Ja, dat is een vink, een mannetje. Het vrouwtje die zit daaronder. Daar zit er eentje op de grond. Het zijn er al 3, hè? U moet turven. Ja, vink. Weet u zeker dat u de goede heeft? Ja, zeker. Ja, dat kan niet missen. In de Vleeshal in Middelburg opent vandaag de solo-tentoonstelling van de Middelburgse kunstenaar Femke Gerenstein. Zij won de Vleeshal Kunstprijs en de werken die zij afgelopen jaar heeft gemaakt hangen daarom vanaf vandaag in de expositieruimte. Ja, dat is een emotioneel moment. Ja, dat is echt zo. Samen met een externe curator heeft ze de tentoonstelling samengesteld met als rode draad haar eigen lichaam. Ieder werk begint eigenlijk bij mijn huid. De werken op de plateaus op de vloer, die zijn ontstaan in een performance, waarbij ik mezelf heb ingewreven met grafietpoeder en heb afgedrukt. Die heb ik geprojecteerd over mezelf. En onder die projectie ben ik gaan bewegen. Dat heb ik ook weer gedocumenteerd. En dat was de aanleiding voor de grotere werken. En daarnaast speelt de ruimte zelf ook een bijzondere rol. Het licht hier is echt geweldig door de bovenste ramen met glas en lood. Waar af en toe het zonlicht doorheen komt en het glas en lood projecties maakt op de werken. En dat verschuift zo. Als je zelf beweegt door de ruimte, zien werken er weer anders uit. En wie zelf wil ervaren hoe dat eruit ziet, kan tot en met 21 april terecht in de Vleeshal. In de derde divisie van het amateurvoetbal Hoek op eigen veld tegen koploper Stedoko uit Hoornaar. Hier is de eerste kans van de wedstrijd in de maak. Een uitstekende redding van Hoekkeeper Lars Knipping op de inzet van Arwin van Soest. Hoek is de nummer 8 in de ranglijst van de derde divisie. Hoek komt beter in de wedstrijd. Deze aanval lijkt niets op te leveren, maar Silvio Hagen geeft niet op. Zet vervolgens goed door en brengt Hoek met dit schot aan de leiding na 24 minuten spelen. Prima actie van Silvio Hagen, zijn derde doelpunt in deze competitie. Kort na rust een vrije trap voor Stedoko.
Op de rand van de 16 en die wordt uitstekend binnengeschoten door Arwin van Soest. En dan staat het na 52 minuten spelen 1-1. Hoek dan in de aanval. De diepte wordt gezocht via Jardel Constantia en die wordt vastgehouden door Thibaut van Leerdam. En dan is het wachten op de beslissing van scheidsrechter Kraak. Het wordt een rode kaart. Hoek met een man meer in de laatste 25 minuten van deze wedstrijd. Maar dat levert gek genoeg bijna geen grote kansen op voor Hoek. Hier is nog een kans in de maak. Een rolletje van Silvio Hagen en die gaat net naast. Het blijft 1-1 in Hoek. En daar zal Hoek niet tevreden mee zijn. Hoek blijft middenmotor. Een mooi en helder begin van het weekend met de zonsopkomst deze dagen rond 8:30. Dat gaat nu steeds eerder worden. Hij gaat er de komende week bijna 10 minuten vanaf. En de zon hield het goed vol met vooral wat sluierbewolking en vliegtuigstrepen en vanmiddag iets meer wolkenvelden. En dat zal ook wel toenemen de komende dagen, maar het is tot volgend weekend meestal wel droog. Goed voor het land en vannacht is er nog één vrij koude nacht met mogelijk vorst aan de grond en wat rijp op het gras en wat ijs op de auto. De minimumtemperaturen lopen zelf uiteen van 0 tot +2. Morgen is er door de dag heen soms veel bewolking, maar regelmatig is er nog wel wat zon. Het zal soms wel een flat zonnetje worden. Maar het is dus droog, met morgen windkracht 2 tot 3 uit zuid tot zuidoost. De wind krimpt iets en de maximumtemperatuur is 8 à 9 graden. Volgende week kent een vakere bewolkte periode. Maandag is meestal bewolkt en dinsdag is er kans op een klein buitje of een drup regen. De minimumtemperaturen lopen op tot rond een graad of 5. De maximumtemperaturen blijven op 8 à 9 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week, ons weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Heel graag tot zometeen.